Kim Putters es un encargado entre partido nan político holandés que está probando na forma un gobierno nuevo a entregar su informe camino a aconsejar que el líder de tur 4 partidos, esta PPV, VVD, NSC y BBB, meester queda para fuera del gabinete y por lo pronto no meester toma el rol de primer minister. En mijn conclusie is dat het nu niet mogelijk is om tot een regulier meerderheidskabinet of minderheids dan wel gedoogkabinet te komen. Er is bij de 4 genoemde partijen draagvlak voor het verder verkennen van een vorm van een extra parlementair kabinet. En ik noem dat een programmakabinet. Op basis van de gesprekken in deze ronde is ook de conclusie dat bij de bemensing van zo'n kabinet gestreefd moet worden naar een evenwichtige mix van bewindspersonen van binnen en buiten de politiek, zodat er recht gedaan wordt aan de verkiezingsuitslag en aan de maatschappelijke verankering van het kabinet. De politiek leiders van de 4 fracties blijven in dat geval in de Tweede Kamer. Líder de VVD, Dylan Jessichoff Zeugerus, no quer especular quién lo el próximo primer minister de Holanda, después que el líder de PPV, Geert Wilders, no por asegurar que él toma el rol de primer minister. El líder de VVD tauta más breve de su contesta. Je wordt er wel premier? Dat zullen we vervolgens moeten zien. Het is allemaal stap voor stap. Y para lo que trata Geert Wilders, ta cataloga informe como injusto y antidemocrático, que su persona no por vir primer minister de Holanda. Wanneer heeft u definitief afscheid genomen van het premierschap? Nou ja, weet u, wij zijn de grootste partij geworden. Dus ik vind ook dat ik premier had moeten worden. Ik heb ook aan de onderhandelingstafel gezegd dat ik vind dat ik het moet worden. En dat ik, nou ja, weet je, dat het niet van je afgepakt kan worden. Maar daar heb je wel steun voor nodig van alle partijen. Uiteindelijk, met hoeveel pijn het ook doet en hoe onrechtvaardig ik het ook vind en hoe staatsrechtelijk onjuist het ook is, heb ik toch de afweging gemaakt om dan maar niet voor mijn eigen positie te kiezen. Ik zei gisteren in een tweet dat het landsbelang en de liefde voor mijn kiezer en de PVV-kiezer, onze kiezers, dat die groter is dan mijn eigen positie. Ik ga nu naar de